Unfa dade pendene a Sama Katongo. Hoe heten de kleuren in Sama Katongo? Hallo iedereen, welkom weer bij deze nieuwe vlog. Als dit je eerste keer is op mijn kanaal, wil ik je eraan herinneren om te abonneren. Deze video te liken als je het leuk vindt en natuurlijk met vrienden en familie te delen. Mensen die al geabonneerd zijn op mijn kanaal, dank je wel, thank you. Ik stel het zeer op prijs. I have a lot of people on my channel that doesn't speak Dutch. Shout out to you all. Thank you for coming by. Today I'm gonna teach you the names of the colors in my native language, Sama Katongo. Thank you all. I appreciate you. We gaan beginnen met rood. Let wel, sommige van deze kleuren hebben in Sama Katongo twee namen. Rood is Nederlands. En in Sama Katongo noemen wij het be. Be. Dat is rood. Geel heeft twee namen. Namelijk Koko en Donu. Dat is mijn favoriete. Rood is be. Geel is Koko. Maar het heet ook Donu. We gaan naar groen. Groen noemen wij Groen. Maar donkergroen heet jouw groen. Dus groen heet groen. Donkergroen heet jouw groen. Maar je hebt ook reflector groen. Dat heet Asilafolo groen. Groen heeft dus een heleboel namen. Groen, jouw groen, Asilafolo groen. We hebben geel gedaan. We hebben groen gedaan. We gaan nu wit doen. Wit heet wetty. Zwart heet baka. Bruin heet pondipau. Pondipau. Dat is bruin. Maar ik zat met twee kleuren. Waarvan ik de namen in Sama Katongo niet kende. Dat ga ik jullie eerlijk zeggen. En dat zijn de kleuren paars. Nee, geen paars. Roze en oranje. Over paars gesproken. Paars noemen wij in Sama Katongo Napi Wata. Napi Wata is paars. En deze twee kleuren die ik niet in Sama Katongo kende zijn dus roze en oranje, zoals ik zei. En ik heb een goede vriend gevraagd en die heeft mij dus gezegd dat roze Pomalaki Folo heet. Pomalaki Folo is letterlijk pomerakbloem. En dat is roze. De kleur van de bloemen van de pomerak is roze. Dus roze heet letterlijk pomerakbloem. Pomalaki Folo in Sama Katongo. Terwijl oranje Awa Mau heet. Ik vind het gewoon geweldig om te weten. Oranje heet Awa Mau. Awa is gewoon awara in Sama Katongo. En zoals je weet is awara oranje van kleur. Wanneer het rijp is trouwens. Ja toch? Dus awara is gewoon oranje van kleur. Dus oranje heet Awa Mau. Als dit niet klopt, laat het weten. En als jij een andere naam kent van één van deze kleuren, laat het dan ook weten. Want de kleuren hebben verschillende namen. Zoals jullie weten, ik zeg het altijd, Sama Katongo kun je op verschillende manieren praten. Rood, be. Geel, koko of donu. Groen, groen. Donkergroen, jouw groen. Reflectorgroen, Asilafolo groen. Blauw, bauw. Lichtblauw, maipafo
Groen. Paars. Napiwata. Roze. Pomalaki folo. Oranje. Awa mau. Wit. Wetty. Zwart. Baka. Bruin. Pondipau. Ik ga hier een lijst plaatsen met al de kleuren die ik ken in Sama Katongo. Indien ik één vergeten ben, zal je toch bij de lijst zien. Er zijn andere kleuren, zoals zalm, turquoise. Hoe heten deze kleuren in Sama Katongo? Ken jij misschien de naam van een kleur die ik hier niet heb genoemd in Sama Katongo? Laat het dan weten bij de comments onder deze video. Ik hoop dat je iets hebt geleerd van deze video. Ik heb vandaag 2 kleuren bijgeleerd door deze video op te laden. Dankjewel voor het kijken. Deel deze video, abonneer op mijn YouTube kanaal en laat zeker weten wat je ervan vindt. Thank you. Tot de volgende keer. Doei doei.